Welkom, goedemiddag, bonjour à tout le monde. Namens de National Bank van Belgium heet ik u van harte welkom voor dit eerste webinar betreffende het FMI en Financial Service verslag. Ik ben zelf Dominique Smoniewski en binnen de National Bank van België ben ik verantwoordelijk voor het toezicht op financiële marktinfrastructuren, payment service en cyberrisico's. Samen met mijn collega's Janice, Axel en Ivana gaan we u een overzicht geven van ons FMI-verslag. Une des questions que vous vous posez sûrement est pourquoi la Banque nationale publie un rapport spécifique sur les infrastructures de marché et les services de paiement. En réalité, il y a deux raisons. La première raison est que sans ces infrastructures de marché, le système financier tel que vous connaissez ne pourrait pas exister, ne pourrait pas marcher. Ce sont des maillons essentiels de la plomberie, comme on les appelle. Et la deuxième raison, c'est que la Belgique est le pays d'accueil de ces infrastructures de marché, ces infrastructures qui ont non seulement une dimension européenne, mais souvent ce sont des champions internationaux. Je pense par exemple à Swift, Euroclear, Mastercard Europe ou bien Worldline. Vous pouvez découvrir la liste de l'ensemble de ces infrastructures de marché aussi bien dans notre rapport que sur le site de la Banque nationale. Betreffend onze FMI-report, we gaan eerst starten met een algemeen overzicht om uit te leggen wat is een marktinfrastructuur, wat zijn de actoren van de payment service. Vervolgens gaan we iets meer in detail over de oorlog in Europa en de impact op bepaalde marktinfrastructuren. We gaan natuurlijk ook spreken over cryptocurrency en de toekomstige digital euro. En een belangrijke topic dat zeer vaak in de pers is de cyberresilience, cyberrisico. En op het eind gaan we ook de impact van de Payment Service Directive toelichten. La présentation se fera principalement en français et en néerlandais, mais je vous invite à poser toutes vos questions, aussi bien français et néerlandais qu'en anglais, dans le chat. Après cette présentation, nous nous ferions un plaisir de répondre au maximum de ces questions. Maintenant, nous pouvons bien commencer et je laisse la parole à Janice. Janice, the floor is yours. Merci. Prochain slide, oui. Très bien. Avant d'entrer dans les détails sur le paysage des infrastructures du marché financier, peut-être d'abord quelques mots sur une notion de base. Donc, c'est quoi en effet une infrastructure du marché financier? C'est défini comme un système multilatéral qui compte non seulement ses participants, mais également l'opérateur du système et qui est utilisé pour faciliter la compensation, le règlement et l'enregistrement des paiements, des titres, des contrats dérivés, etc. Vous le voyez sur le slide que l'opérateur est mis au milieu du système et qu'après, il y a différentes parties prenantes, comme par exemple les banques centrales qui utilisent les services des infrastructures pour la transmission de leur politique monétaire, ou encore les investisseurs qui souhaitent investir leur propre argent via des intermédiaires comme par exemple les banques dépositaires. Prochain slide. Sur ce slide, on vous montre ce qui est nécessaire pour faciliter un échange de titres. Et donc, une chose est claire, c'est un processus qui est complexe et qui nécessite des interactions entre différents acteurs financiers. Ce qui explique aussi pourquoi le règlement d'une telle transaction prend à l'heure actuelle encore 2 jours ouvrables. Et la complexité, comme vous le voyez sur le slide en bleu clair, est encore augmentée au cas où il s'agit d'une transaction transfrontalière. Prochain slide. Si nous prenons maintenant un peu de recul, vous pouvez voir qu'un règlement de titre, une transaction de titre se fait dans 3 étapes. D'abord, il y a la négociation du contrat au niveau de la bourse. Après, il y a la compensation de la transaction par une contrepartie centrale, ce qui est une étape essentielle pour la gestion des risques dans le marché financier, comme par exemple le risque de défaut de contrepartie. Et finalement, il y a le règlement de la transaction par un dépositaire central de titres qui assure que l'échange des titres se fait uniquement si, au même moment, l'argent est reçu. C'est ce qu'on nomme delivery versus payment. Prochain slide. Ce que toutes mes explications jusqu'à présent montrent, et comme déjà indiqué aussi par Dominique au début,
c'est que les infrastructures du marché financier forment vraiment la colonne vertébrale du système financier, dans le sens où leur bon fonctionnement est essentiel pour la stabilité financière et par conséquence aussi la confiance publique dans l'argent. Il est donc dans cette optique que nous effectuons notre supervision et surveillance de ces entités. Comment nous effectuons cette surveillance dépend largement du cadre réglementaire. Mais dans les grandes lignes, je dirais que les aspects qu'on regarde le plus souvent, c'est la gestion des risques opérationnels, la gouvernance ou encore la solidité financière. Juste pour vous montrer encore une fois l'importance, imaginez juste par exemple l'impact qu'un incident opérationnel ou qu'un défaut de contrepartie pourrait avoir pour l'écosystème. Prochain slide. Voilà pour la théorie alors. Maintenant, la question se pose comment tout cela se présente en Belgique. Comme déjà dit avant, il y a différents acteurs qui jouent un rôle important sur le plan national, mais également sur le plan européen et global. Un de ces exemples est le groupe Euroclear, qui facilite le règlement de titres. Dans le groupe, il y a Euroclear Bank, qui est l'acteur international et qui connecte les investisseurs avec les émetteurs dans le monde entier. Juste pour vous donner une idée sur le profil international d'Euroclear Bank. Euroclear Bank offre accès à plus de 40 marchés via des liens qu'il a avec d'autres CSD dans le monde et facilite le règlement dans environ 50 devises de règlement et accepte la conservation de titres qui est dénominé dans environ 100 devises de dénomination. En Europe, il n'existe que deux, c'est encore le dernier slide, pardon. En Europe, il n'existe que deux CSD de cette sorte. L'autre est établi au Luxembourg et fait partie du groupe Deutsche Börse. Maintenant, on peut aller au prochain slide. Et donc, vous voyez le prochain géant belge, même si avec un touch international américain, la banque dépositaire Bank of New York Mellon. Peut-être vous vous posez maintenant la question ce que c'est une banque dépositaire et donc une banque dépositaire garde sous sa conservation également des instruments financiers et facilite le règlement de titres. Bank of New York Mellon est en effet la banque dépositaire la plus grande dans le monde et cela permet à Bank of New York Mellon d'offrir accès à plus de 100 marchés à ses clients et cette forte position dans le marché permet à Bank of New York Mellon de garder sous sa conservation plus de 46 trillions de dollars d'actifs. Compte tenu de cette importance pour le marché, cette importance systémique, Bank of New York Mellon est regardé comme une institution importante, ce qui se traduit dans une surveillance conjointe entre la Banque nationale de Belgique et la Banque centrale européenne. Prochain slide. Finalement, SWIFT, dont je suis sûre vous avez entendu parler souvent ces derniers mois. SWIFT, comme le nom le suggère, Society for Worldwide Financial Telecommunications, offre des services de messagerie à sa base de clients gigantesque. Je parle ici de plus de 11 000 clients. Et cette position dans le marché permet SWIFT à jouer un rôle primordial dans la standardisation des messages de la communication qui est nécessaire dans le marché financier. Il va de soi que SWIFT est donc considéré comme un fournisseur de services critiques et comme tel, dans notre supervision que nous effectuons en étroite collaboration avec d'autres autorités de contrôle concernées,
on regarde la gestion des risques de SWIFT ou par SWIFT, sa planification technologique, sa communication avec les utilisateurs, etc. Prochain slide. Avant de donner la parole à mon collègue, juste quelques mots sur le cadre réglementaire. Comme vous le voyez sur le slide, il en existe une multitude, dont certaines sont de nature contraignante, tandis que d'autres sont de nature non contraignante. Non contraignante, ça veut dire que l'exécution de ces exigences ou le respect avec ces exigences dépend de la volonté de l'entité, même si cette volonté peut être influencée par la persuasion morale du régulateur ou la pression des pairs. Il existe des infrastructures du marché financier qui ont un double statut et qui doivent donc se conformer à différents cadres réglementaires, ce qui fait que la charge réglementaire peut être considérable, ce qui n'est pas toujours idéal, mais in fine justifié par leur importance systémique. Voilà. Bedankt, Janice. Dus ik ga kort even spreken over de betalingsdiensten die ook onder toezicht vallen van de Nationale Bank. Dus naast de marktinfrastructuren, zoals voorgesteld door mijn collega, zijn de betalingsdiensten ook een essentieel onderdeel van ons economisch en financieel weefsel. Daarom dat deze ook onder het toezicht vallen van de Nationale Bank om de integriteit te bewaken. We kijken naar betalingsdiensten als een manier om geld te doen fluctueren doorheen de maatschappij en op zijn manier eigenlijk hun rol in het economisch weefsel te vervullen. De verschillende actoren die hieraan te pas gaan, zijn er een paar die iedereen waarschijnlijk wel kent, maar nog nooit individueel heeft uiteengehaald. Namelijk, we hebben ten eerste de payment service providers, de dienstenaanbieders. Daar kijken we onder naar de banken, we kijken daarom naar de betaalinstellingen, dat kunnen grote of kleine zijn. Daarnaast zijn er betaalschema's of de payment schemes. Iedereen kent die onder andere. Dat is zoals op je bankkaart onder andere bankcontact staat. Dat kan Maestro zijn, dat kan Visa zijn. En eigenlijk houdt dat in dat het een regelboek is dat uiteenzet hoe deze instellingen met elkaar kunnen communiceren en geld kunnen overdragen. We kijken ook naar de verschillende betaalinstrumenten die steeds meer en meer lijken toe te nemen. Dat gaat over betaalkaarten, waaronder debetkaarten, kredietkaarten. We kijken naar de overschrijvingen, we kijken naar de SEPA Direct Debit of de domicilieringen, zoals iedereen die kent. En verschillende andere betaalmiddelen die steeds meer en meer zullen toenemen naar de toekomst toe. Kijk ook naar betaalsystemen die eigenlijk de rekeningen onderling vereffenen. Dat wil zeggen, op het einde van de dag of zelfs tijdens de dag overeenkomen wie aan wie exact geld moet en hoeveel. Dus het bijhouden van de rekeningen. Daarnaast zijn er ook nog de betaalverwerkers of de payment processors. Als we hier naar kijken, dat kan gaan over STED, dat kan gaan over de Nationale Bank van België, die op sommige momenten actief is geweest, Worldline of enkele andere die u ongetwijfeld ziet wanneer u een e-commerce betaling doet en dan kort dat schermpje krijgt waar verduidelijkt wordt wie zich daar exact mee bezighoudt. Nu, hiernaast zien we ook hoe belangrijk dat ook is om deze zaken correct uit te voeren. Namelijk, iedereen moet vertrouwen hebben dat zijn betaling gaat aankomen op de wijze waarop ze willen en op het moment dat ze willen. Het is daarom dat de Nationale Bank meewerkt aan afdoende toezicht op deze instellingen en de oversight frameworks, waardoor het raamwerk wordt gegarandeerd dat deze altijd gelijk behandeld worden. We hebben er zo verschillende. We hebben onder andere de PSD2, de Payment Services Directive, die toekijkt op de betaaldiensten zelf, waar dan een derde versie eventueel onderweg is. We kijken naar het Oversight of Payment Instruments, Scheme and Arrangements, vanuit het eurosysteem waarop toezicht wordt gehouden op de schema's en de betaalinstrumenten. We kijken naar de payment processors, waar een Belgische wet het raamwerk bepaalt. En we hebben dan ook uiteindelijk ook nog de Systemically Important Payment Systems regulation vanuit het eurosysteem, die hiervoor verantwoordelijk is, waar Janice er enkele van heeft opgesomd, van de instellingen die hieronder vallen. Hoe gaat een gewone betaling? In principe gaan de meeste betalingen oftewel 3 partijen hebben, oftewel 4 partijen. Bij 3 partijen kunnen we denken aan zaken zoals PayPal en dergelijke, terwijl 4 partijen meer de standaard kaartbetaling is zoals iedereen die kent.
Wat ik hier heb laten zien, geïllustreerd, is een voorbeeld van hoe dit in zijn werk gaat. U, als eigenaar van de kaart met uw debetkaart, kan misschien betalen. U krijgt die kaart en alle technische mogelijkheden daaraan verbonden vanuit uw bank, de Card Issuing Bank of de issuer. Wanneer u wilt betalen, dan gaat u naar een terminal van een winkelier, waarbij u dan kan proberen te betalen normaal of met NFC. De voorwaarden hoe dat dit bepaald worden door het kaartschema bepaald. Dat kan België bankcontact zijn. In het buitenland zal u vermoedelijk terugvallen op de Visa en Mastercard netwerken. De ontvanger krijgt zijn geld via de acquirer, die alle modaliteiten regelt van de ontvangst van een betaling. Dat is ook de bank van de verkoper. De verkoper zal dan vermoedelijk op het einde van de dag of ergens in de komende dagen zijn geld ontvangen. Dan gaan we ook nog kijken naar de oorlog in Europa. Namelijk, recent is er een invasie geweest van Oekraïne door Rusland. Terwijl het ook tegelijk een heet conflict is, waar een oorlog wordt uitgevoerd, zijn er ook de andere landen die ook een steentje bijdragen. In de vorm van financiële steun voor Oekraïne, vluchtelingen, maar ook door sancties te heffen op de Russische Federatie. Een paar van de sancties waar we naar kijken zijn onder andere het verbieden van sommige personen om de Europese Unie binnen te reizen. Het is het bevriezen van activa, import-exportrestricties, beperkingen op het transport of vervoer, de uitsluiting van sommige banken van het SWIFT-netwerk dat gebruikt wordt om te communiceren wereldwijd tussen banken, of een ban op transacties door de Russische Centrale Bank. Nu, het is niet de Nationale Bank zelf die verantwoordelijk is voor de uitvoering van al deze sancties. Het is eerst en vooral de tresorie, namelijk het ministerie van Financiën, die hierop toeziet op een correcte toepassing van deze sancties uitgevaardigd door de Europese Unie. Aan de andere kant draagt de Nationale Bank op zijn manier wel bij. We zorgen eerst en vooral dat alle instellingen onder ons toezicht de nodige policies volgen, procedures en de interne controles om te zorgen dat ze zich schikken naar deze sancties en zorgen dat geen enkele transactie niet mag gebeuren als nog plaats zou vinden. We kijken daarnaast ook tegelijkertijd naar de bescherming van onze instellingen. Namelijk, het zou kunnen dat er een weerslag zou zijn vanuit de Russische Federatie naar onze instellingen of andere gevolgen. Het is daarom dat de Nationale Bank zorgt dat in de financiële sector alsnog een overzicht bewaard wordt en dat de instellingen zowel steun hebben ter uitvoering hiervan als afdoende controle om dit te bewerkstelligen. En dan geef ik nu kort even het woord terug aan Janice. Oui, donc juste à titre d'exemple, on a Euroclear Bank. Comme j'ai mentionné avant, le business model d'Euroclear Bank, c'est vraiment international, c'est de connecter les investisseurs avec les émetteurs dans le monde, ce qui fait que en cas de sanction, certains clients d'Euroclear Bank pourraient tomber dans le champ d'application du régime des sanctions, ce qui était notamment le cas maintenant avec les sanctions contre la Russie. Et donc, comme il a été dit, l'implémentation des sanctions, ce n'est pas notre responsabilité principale, mais ce qu'on fait, c'est de regarder et de suivre de près si l'institution, donc Euroclear Bank, prend les mesures et décisions nécessaires pour gérer les risques qui sont liés à cette implémentation. Et donc, dans ce cadre, différentes questions peuvent se poser que nous débattons alors avec l'entité. Et pour Euroclear Bank, un de ces thèmes peut être, par exemple, les titres ou la liquidité qui est bloquée dans le système d'Euroclear. Bedankt, Janice. Dus als laatste hebben we het dan over de betaalinstellingen, eveneens in Europa. We kijken naar deze betaalinstellingen als onder andere de grote, waar we naar Mastercard kijken, Visa, of eender welke die als gelicentieerd payment operator actief is. We kijken naar ten eerste het verbod op eender welke transactie via kaart naar Rusland of vanuit Rusland. Dus dat wil zeggen dat van gisteren op vandaag, bij wijze van spreken, al deze kaarten van Mastercard volledig geblokkeerd zijn. Dat wil ook zeggen binnen Rusland zelf dat deze geblokkeerd zijn. Het is dus niet meer mogelijk voor gewone burgers om hun betaalkaart te gebruiken zoals ze dat gewend zijn.
ook eender welke kaarten die vanuit Rusland uitgegeven werden, werken nergens meer buiten Rusland. Wij hebben er ook op gewaakt dat de Belgische instellingen, voor zowel betalingen als elektronisch geld, dat ze ook tegelijkertijd ondervraagd werden over de implementatie van de sancties. We kijken daar dan ook proactief naar en zorgen ervoor dat dit constant gemonitord wordt. Het heeft ook toepassing op de bescherming van deze instellingen, die eventueel cyberaanvallen zouden kunnen kennen. Gelukkig hebben we tot nu toe kunnen vaststellen dat zelfs indien deze er geweest zijn, dat deze zo mogelijk nog slechter gelukt zijn dan de werkelijke. Een van de zaken die misschien toch wel het meest tot de verbeelding spreekt voor het algemene publiek, is namelijk cryptocurrency. Wat gebeurt er in de wereld van blockchain, van bitcoin, van ethereum? Wel, we hebben eigenlijk voor een hele lange tijd een klassiek systeem gehad waar we slechts enkele vormen van geld hadden. Cash, zoals iedereen het kent, omdat het vanuit de centrale bank wordt uitgegeven. Je hebt ook centrale bankdeposito's, waar het mogelijk is om een rekening aan te houden bij de centrale bank om je geld te storten. Dit is uitsluitend voorbehouden voor financiële instellingen. Daarnaast kent iedereen commerciële bankgeld, namelijk de euro's die je op je bankrekening hebt, die je kan zien in je applicatie van je bank. Of e-money, wat vergelijkbaar is met krediet, zoals bij PayPal, of eventueel andere vormen, zoals bij Zalando, om maar iets te zeggen. Het is in recente tijden dan ook dat dit pas is uitgebreid naar de cryptowereld. We zien ten eerste dat er bepaalde stablecoins zijn, wat neerkomt op private munten die trachten hun waarde vast te houden. We zeggen trachten, want daar slagen ze niet altijd even goed in. Het investeren in zo'n munten heeft altijd een zeker risico waar we iedereen toch voor willen behoeden. Als laatste hebben we daar ook de zogenaamde non-asset reference tokens, wat een heel ingewikkelde naam is voor eigenlijk alle andere cryptomunten. Dat kan zijn een bitcoin, die niet gebaseerd is op achterliggende activa, of dat kan zijn dat we het hier over utility coins hebben die je als bijvoorbeeld ticket kan gebruiken voor een cinema, in plaats van als echte munt. We zien ook wel dat er ook nood is aan regulering. Namelijk, er zijn allemaal soorten situaties van mensen die enorm veel geld kwijtraken, grote hacks of dingen die gestolen worden, of bepaalde crypto's die niet geven wat ze beloofd hebben. Het is daarom dat we dan ook besloten hebben, vanuit de Europese Unie, onder leiding van de Europese Commissie, om alsnog een regulering in te voeren. Dat zou zijn in de vorm van een verordening. Dat wil zeggen een stuk wetgeving dat rechtstreeks van toepassing is binnen de Europese Unie, zonder omgezet te worden door de lidstaten. We kijken hier naar als de Markets in Crypto Assets Regulation, wat de eerste is binnen Europa van zijn soort en tegelijk toonaangevend in heel de wereld. Wat daarmee gedaan wordt, wordt ten eerste een indeling in bepaalde activa-klassen. Dat wil zeggen, je hebt de zogenaamde stablecoins waar we het over hadden, die munten die stabiel proberen te zijn door zich te ankeren aan bijvoorbeeld een euro of aan de dollar. Namelijk één bepaalde cryptomunt is gelijk aan 1 euro, altijd. Dat kan ook dan die andere zijn, namelijk de non-asset reference tokens. Dat kunnen dan zogenaamde bitcoins, ethereums, eender welke munt zijn zonder activa. En je hebt dan ook nog gewoon de e-money tokens, wat eigenlijk hetzelfde is als e-money, geld uitgegeven zoals PayPal, maar dan in tokenvorm. Wat er niet in deze wetgeving gaat zitten, zijn zogenaamde NFT's of non-fungible tokens. Dat zijn tokens die uniek zijn op een eigen manier. Dat kan zijn een van de grappige beeldjes van een aapje. Dat kan aan de andere kant evengoed zijn dat jouw diploma van de universiteit uitgegeven wordt in de vorm van een NFT. Nu, het is daarom dat er vandaag nog geen beslissingen genomen zijn, omdat ze eerst en vooral niet belangrijk zijn voor het betaalverkeer, als bekeken worden als een hoog risicovolle activa-klasse, omdat sommige reeds gereguleerd kunnen zijn, want elke cryptomunt die vandaag eigenlijk al strikt voldoet aan de wettelijke vereisten van een activa-klasse, bijvoorbeeld als een financieel instrument, die valt vandaag reeds onder toezicht. Maar vandaar, het is eigenlijk te vroeg om over die NFT's vandaag al iets te zeggen. Een van de belangrijkste zaken die er ook gaat bijkomen, is dat er verschillende platformen gereguleerd gaan worden. Je hebt verschillende digitale marktplaatsen, zoals bijvoorbeeld Binance, waar je vandaag de dag je cryptomunten kan kopen en verkopen.
Zij worden voornamelijk onder toezicht geplaatst om ervoor te zorgen dat eerst en vooral elke cryptomunt die in Europa wilt verkocht worden, dat die effectief beoordeeld wordt als geschikt door een van deze instellingen. Er wordt gekeken omdat zij ook de toegangspoort zijn tot ons traditionele financiële systeem. Als jij hoopt om jouw bitcoin om te zetten in euro, ga je waarschijnlijk beroep moeten doen op een van deze marktplaatsen. Zij zijn ook het best geschikt om de consument te beschermen en om een overzicht te houden over wat er exact in het cryptolandschap gebeurt. Het gaat ook veel moeilijker worden om deze munten te gaan gebruiken voor gevaarlijke doeleinden of criminele doeleinden. Er zijn aanpassingen geweest aan de AML-directive of de anti-witwasrichtlijn, die de regels uiteenzet over het witwassen van geld en voornamelijk hoe dit te voorkomen. Deze witwaswetgeving is geïmplementeerd en heeft onder andere onze collega's van de FSMA de mogelijkheid gegeven om een strenger toezicht te houden over deze munten. Daarnaast krijgen de banken ook strengere richtlijnen over wat ze hiermee moeten doen om te zorgen dat nooit iemand een cryptomunt kan gebruiken voor criminaliteit aan te moedigen. Wij bekijken dit als een enorm goede opportuniteit. Het is goed dat Europa een voortrekkersrol neemt en dat we dit voornamelijk doen op een geregelde en redelijke basis. Namelijk, we zorgen ervoor dat enkel geleverd moet worden wat beloofd is. We zorgen dat niemand de markt mag misbruiken door proberen mensen op te lichten. En we zorgen ook dat er voorkomen wordt dat sommige mensen gaan misbruik maken van voorkennis of de markt te manipuleren. Daarnaast worden er ook stappen ondernomen om te zorgen dat de impact op het klimaat onderzocht wordt en aangepakt. En daarnaast wordt er ook gekeken naar of er uiteindelijk nog verder onderzoek moet gebeuren naar zulke NFT's. Wat misschien nog interessanter is de werkelijke euro van de toekomst. Het gaan waarschijnlijk niet cryptomunten zijn die iedereen gaat gebruiken binnenkort, maar wat wel mogelijk is een digitale euro. Namelijk, vandaag de dag zien we dat er steeds minder en minder cash wordt gebruikt bij winkeliers of mensen onder elkaar. Meer mensen gebruiken wat vandaag gekend is als het commerciële bankgeld, commercial bank money. Nu, we zijn ook aan het kijken om ervoor te zorgen dat vanuit de overheid dat er eveneens een gelijkwaardig alternatief bestaat voor zij die vandaag nog geen bankrekening hebben. Of om te zorgen dat we een backup systeem hebben in het geval dat er ooit iets zou mislopen hiermee. We bekijken een digitale euro voornamelijk als een complement aan cash en zeker niet als vervanging. We nemen ons voor dat we in de komende jaren dit nog steeds gaan ondersteunen, maar tegelijk voor die voorvallen zoals e-commerce, waar je niet met cash kan betalen, dat je dan toch een digitale euro als alternatief hebt. Dit wordt bekeken als een uitgegeven door de centrale bank via financiële instellingen. En dat gaat inhouden dat jij als consument gratis je volledige basisbetalingsbehoeften kan vervullen op een veilige manier, gegarandeerd door de overheid en de centrale bank. Nu, wat is het nut van zo'n digitale euro? Want we hebben dat vandaag toch al, kan je je afvragen. Wel, eerst en vooral kijken we om de digitalisatie te ondersteunen. Jouw betalingservaring met digitale middelen doorheen Europa is niet overal hetzelfde. Dat kan zijn dat als je iets wilt bestellen uit Spanje, dat het aanzienlijk moeilijker is dan als je vanuit België of Nederland wilt bestellen. Door het zorgen van een gemeenschappelijke infrastructuur, zorgen wij dat alle banken overal bereikbaar zijn, voor elke burger zonder kosten, en dat hierdoor ook niet enkel de betaalbehoeften van de consument vervuld worden, maar ook de digitale economie er beter in zal slagen om doorheen de hele Unie zich te vervolledigen. Daarnaast, als antwoord op de afname van cash. Wat gebeurt er niet wanneer wij bijvoorbeeld geen cash meer zouden ondersteunen, want we beloven dat wel te doen. Maar wat als mensen geen cash meer in handen hebben, als ze niet meer gewend zijn om het in de kassa te hebben? Dan zorgen we dat we nog altijd een alternatief hebben voor elke burger. We zorgen dat we onze soevereiniteit behouden ten opzichte van onder andere de cryptomunten, maar ook ten aanzien van buitenlandse mogendheden. Het zou mogelijk zijn dat na een tijd dat de digitale betaalmiddelen overgenomen worden door bijvoorbeeld Chinese betaalapplicaties die hier een dominante rol zouden innemen. Een digitale euro laat ons toe om dit niet met ledenogen aan te zien.
We bekijken digitale euro ook als een manier om ons beleid verder te zetten. We zien vandaag de dag dat we in een tijd van hoge inflatie leven. En dat is een van de zaken waar de centrale bank net voor bestaat. Om deze situaties aan te pakken. In de toekomst willen we ook alle tools in handen houden om dit ook te kunnen. Dat is waarom het van essentieel belang is dat zowel de euro, digitaal of anderzijds, de hoofdmunt blijft binnen onze landsgrenzen. We willen ook zorgen dat we voorzien zijn op extreme weersevents. Wat gebeurt er als het netwerk uitvalt, als je geen internet hebt? Hoe ga je dan betalen als er geen cash is? Een digitale euro gaat er een alternatief voor bieden, wat ik dadelijk ga illustreren. Als laatste willen we zorgen dat er geen extra kost is voor het milieu door zo'n nieuw systeem. En willen we er tegelijk voor zorgen dat deze zorgt voor een vermindering in kosten. Vandaag de dag wordt er geschat dat doorheen de Europese Unie de verkopers nog altijd tot 1% van het bbp van de volledige eurozone betalen voor betalingen. We hopen dat dit toch wel een beetje een steun kan zijn, zowel voor onze betaalinstellingen als voor de verkopers, om deze kosten omlaag te laten gaan, ten voordele van de consument. Wanneer kan zo'n munt er komen? Dat zou in 2026 kunnen ten vroegste. We houden uiteraard rekening dat we een next generation digitale euro bouwen, wat dus ook kan zorgen dat we een beetje vertraging hebben. We doen het liever goed dan snel. We kijken hiernaar voor bedrijven om te zorgen dat dit een lage kostinstrument is, makkelijk in te voeren, snelle toegang tot je geld te ontvangen en met enkele next generation features, waarbij we heel complexe betalingen bekijken. Waarbij je bijvoorbeeld een pakketje stuurt van hier naar China en elke stap along the way wordt iemand automatisch betaald. Of bijvoorbeeld een fabrieksmachine die zijn eigen vervangonderdelen bestelt. Voor de gewone burger gaan we kijken dat dit een impact heeft op de kosten van goederen in de winkels. Dat we daarna een maximum van digitale privacy gaan voorzien. Dat je overal in Europa kan betalen, eender waar. En dat dit kan online en offline. Zo zorgen we ervoor dat een digitale euro niet enkel het goed is van één persoon of van de aandeelhouders. Een digitale euro is een publiek goed ten voordele van iedereen. En dat zet het uiteen van de digitale munten zoals een bitcoin. Dit is geld door de centrale bank voor het nut van elke burger. We bekijken daarom ook de operatie als betalingssystemen als een van de belangrijkste taken van de centrale bank en een die we ook zullen opnemen voor de komende jaren. Ik geef nog graag het woord dan aan mijn collega Ivana die de cyber resilience zal uitleggen. Bonjour, moi je vais vous parler brièvement des risques IT et cyber dans le secteur financier. Mais brièvement ne signifie pas pour autant que la Banque nationale ne porte pas une attention particulière à ce type de risque, bien au contraire. Donc pour comprendre les risques IT et cyber auxquels sont confrontées les institutions financières, il faut comprendre le contexte actuel. Un contexte qui a vu l'émergence de deux crises majeures. La pandémie, tout d'abord, qui a posé de sérieux défis, à la fois sur le plan technologique, opérationnel, organisationnel, car il a fallu permettre tout à coup à des milliers de personnes de pouvoir se connecter simultanément et à distance, tout en s'assurant que tout fonctionnait comme au bureau. Les contraintes posées par le télétravail ont multiplié et augmenté les facteurs de risque liés à la sécurité informatique et ont aussi obligé les institutions à revoir et adapter leur stratégie IT. Ensuite, il y a la crise entre la Russie et l'Ukraine, dont Axel et Janice vous ont déjà expliqué l'impact des sanctions, qui a poussé la Banque nationale et les institutions à une vigilance accrue en matière d'attaques cyber, bien que jusqu'à présent, aucun incident majeur n'ait été reporté. C'est un contexte aussi qui est influencé par les évolutions du secteur lui-même. Les institutions optent de plus en plus pour une stratégie de digitalisation où l'informatique joue un rôle prépondérant. En même temps, beaucoup d'institutions doivent aussi faire face à un paysage applicatif de plus en plus complexe et souvent vieillissant, avec des systèmes informatiques qui arrivent en fin de support par les vendeurs, dont on ne connaît plus très bien le fonctionnement,
ou dont il est difficile de combler les failles de sécurité, et ainsi de suite. Par ailleurs, le secteur peine à recruter des experts informaticiens, et ce, quel que soit leur profil, et donc peine à maintenir ou à acquérir les connaissances suffisantes pour exercer ses activités dans la matière. Enfin, une tendance qui est aussi à la hausse, c'est la dépendance vis-à-vis de fournisseurs de services informatiques. Le recours de plus en plus fréquent au cloud n'est qu'un exemple parmi tant d'autres. Cette dépendance génère aussi un risque de concentration chez certains fournisseurs bien spécifiques qui deviennent dès lors critiques. Les institutions financières sont évidemment des cibles de choix pour les attaques cyber. Les attaquants ont vite compris comment tirer parti de tous ces facteurs de risque que je viens de vous exposer. Par exemple, en exploitant les vulnérabilités dans le système informatique des fournisseurs externes dont dépendent les institutions ou dans les produits qu'ils vendent. Et l'on observe que les attaques deviennent de plus en plus sophistiquées, ciblées, qu'elles se multiplient et s'adaptent rapidement, ce qui les rend également de plus en plus dangereuses. Donc vous l'aurez compris, dans ce contexte, la protection des systèmes informatiques est un véritable défi qui requiert de la part des institutions l'amélioration continue de tout un arsenal de moyens. Et notamment, et je ne vais pas tous les citer parce que ce n'est pas possible, les institutions doivent développer des stratégies de sécurité et de continuité suffisamment affûtées et concrètes pour développer une défense en profondeur. Elles doivent s'assurer que les systèmes sont protégés par différents mécanismes de défense. Et ces mécanismes doivent opérer, bien sûr, sur le plan de la protection, mais aussi sur le plan de la prévention, de la détection et de la réaction en cas d'incident ou d'attaque. En matière de prévention, il est nécessaire d'avoir une gestion des risques effective, qui permet de bien connaître les risques, ce qui passe par une identification des risques, mais aussi par l'élaboration de mesures adéquates pour réduire les risques et un suivi actif de leur évolution. Une bonne gestion des risques s'accompagne également de campagnes de sensibilisation ciblées selon les profils d'utilisateurs. Les institutions financières doivent aussi renforcer leur capacité de détection des attaques et des incidents. Le but étant ici de pouvoir repérer rapidement et efficacement des comportements suspects ou atypiques. Cette capacité de détection est enrichie par une bonne connaissance des menaces, aussi bien internes qu'externes. L'adaptabilité des moyens de détection, par exemple aux nouvelles menaces, est aussi primordiale. Enfin, une bonne défense passe aussi par la définition de plans de réaction et de reprise en cas d'incident ou d'attaque. Ces capacités doivent être soumises à des tests suffisamment réguliers, complets, représentatifs pour s'assurer de leur réelle efficacité. La BNB, de son côté, met aussi en place plusieurs dispositifs pour améliorer le contrôle des risques cyber et IT. À nouveau, je ne veux pas tous vous les citer, mais en voici quelques-uns. Il y a tout d'abord notre contribution à l'élaboration d'un cadre réglementaire que Janice vous a brièvement exposé. Sur le plan national, bien sûr, il y a les circulaires, mais nous participons aussi activement sur le plan européen et même sur le plan international. Dans le prochain slide, d'ailleurs, je vous expliquerai un des projets européens, pas encore, un des projets européens que la BNB suit de près. Pour s'assurer de la conformité par rapport au cadre réglementaire ainsi posé, la BNB effectue des inspections. Elle interagit aussi régulièrement avec les institutions au cours de ses activités de supervision, et ce, tout au long de l'année. Depuis plusieurs années, certaines institutions financières doivent aussi compléter un questionnaire d'auto-évaluation de leurs risques IT, ce qui permet une meilleure priorisation des activités de supervision et une meilleure connaissance des risques du secteur. Un autre exemple de dispositif est la mise en place depuis 2018 du cadre Cyber-BE pour le piratage informatique contrôlé, ou ethical hacking. Il vise à aider les institutions financières à mieux lutter contre les attaques cyber. Et ce programme permet aussi à la BNB d'avoir une vue globale de la situation pour l'ensemble du secteur. Après vous avoir exposé en quelques mots le contexte IT et des risques IT et cyber,
auxquels les institutions sont confrontées et quelques-uns des moyens mis en place pour y remédier. Je vais vous présenter au slide suivant un exemple plus concret d'initiative européenne à laquelle la BNB souscrit. En septembre 2020, la Commission européenne a soumis le projet de règlement DORA pour Digital Operation Resilience Act, qui s'inscrit dans une approche plus globale, le Digital Financial Package. C'est un ensemble de mesures sur la finance numérique qui comprend une stratégie en matière de finance numérique et de paiement de détail, mais aussi des propositions pour un cadre réglementaire sur les cryptoactifs, le projet MICA dont Axel vous a parlé, et sur la résilience opérationnelle numérique, DORA. DORA est un règlement qui s'appliquera donc totalement et directement, sans besoin d'être transposé dans le droit national. Mon but ici n'est pas de vous fournir le détail complet sur DORA, mais ce qu'il faut en retenir, c'est que ce règlement aura un impact significatif sur le secteur en imposant une uniformisation des exigences dans plusieurs domaines. Dans la gestion des risques liés aux technologies de l'information et de la communication, TIC, dans la gestion des incidents TIC et de leur déclaration aux autorités compétentes, dans les tests de résilience opérationnelle numérique, dans la gestion des risques liés aux TIC par des tiers, et enfin, dans le partage de l'information et des renseignements dans la matière. Ce règlement s'appliquera aux entreprises et aux organisations actives dans le secteur financier, mais aussi, ce qui est un petit peu plus nouveau, aux tiers critiques qui leur fournissent des services liés aux technologies. La BNB, de son côté, suit de près l'évolution de DORA et cherche à contribuer activement à son implémentation. Et maintenant, je laisse la parole à Axel voor la suite. Dankjewel. Dus ik ga als laatste nog kort eventjes spreken over de PSD2 of de Revised Payment Services Directive. Dit is de grote wetgeving die bepaalt hoe onze betaaldienst eruit hoort te zien. Dus een van de beste voorbeelden die iedereen kent is Strong Customer Authentication. Dat is een systeem dat u gebruikt, onder andere door het gebruik van biometrie, door uw gezicht, door een wachtwoord, door uw gsm, om toegang te verschaffen tot uw bankapplicaties en dergelijke. Waar vroeger iedereen nog gewend was om het plastieke betaalmachientje te gebruiken van zijn bank, zorgt er voor de implementatie van SCA ervoor voor een betere werking en veiligere werking van uw betaalmiddelen. Een van de andere zaken die daarnaast nog bij komt, is het hele idee rond open banking. Dat is een systeem dat u misschien of niet kent, waarbij een financiële instelling ertoe kan slagen om uw data met uw goedkeuring te gebruiken, dat normaal door de banken wordt bijgehouden. Dit kan enkele bedrijven betreffen die misschien uw data gebruiken voor uw boekhouding te doen. Of het kan even goed zijn voor iemand die uw financiële huishouden op orde wil stellen, waarbij u een analyse krijgt van uw uitgaven en inkomsten om ervoor te zorgen dat u toch uw data eigen kan maken voor uw eigen voordeel. Dit zorgt voor een voordeel voor onze ondernemingen, voor onze financiële instellingen en voor de burger voor een complete win-win. Dit zorgt voor zowel databescherming als tegelijk voor het gebruik van data wanneer u er zelf voor kiest. Het is de Nationale Bank die dan ook altijd blijft steunen om te zorgen dat er een innovatieve toepassing van deze zaken kan gebeuren, terwijl er toch gewaakt wordt over de veiligheid van uw data. Bedankt. Ja, bedankt collega's, bedankt voor die toelichtingen. We beseffen ook zeer goed, dat is de eerste keer dat we zo'n webinar organiseren over deze materie die redelijk technisch is. We hebben ook verschillende thema's gedekt, dat ik zou zeggen de scope is bijzonder breed. Daarom raden we u aan om ons FMI-report te consulteren, te lezen, waarin we geprobeerd hebben om al die thema's in detail en ook op een didactische manier toe te lichten. Maintenant, je propose que nous allons passer aux questions qui sont dans le chat. Et la première question que je lis, elle est pour Axel. Axel, pourquoi les non-fungible tokens ne sont pas inclus à l'heure actuelle dans la réglementation? Est-ce qu'il ne faudrait pas le faire le plus tôt possible? Ah oui,
Premièrement, c'est une très bonne idée. En fait, le but du MiCA régulation, c'était de réguler les paiements. En fait, les NFT, l'utilisation des NFT n'est pas très bien connue. La plupart du temps, ce sont des investissements et pas des paiements. Et c'est pour cette raison qu'on envisage d'attendre un peu pour voir quels use cases sont les plus importants pour les NFT et quels risques sont les plus prominents pour les citoyens. Actuellement, c'était très difficile pour trouver une solution pour les NFT qui est encore en faveur d'innovation, mais aussi d'assez de protection pour le consommateur. C'est pour cette raison qu'on a choisi pour implémenter le MiCA le plus rapide que possible et puis avoir une période de 12 mois pour faire encore une analyse des NFT et qu'est-ce qu'on va faire avec ça si on voit des risques additionnels. Merci. Bedankt Axel. Nu heb ik een vraag voor Ivana. Ivana, point de vue IT, quels sont les plus grands challenges pour les institutions financières? Donc, ces challenges sont déjà à voir en rapport avec les différents facteurs de risque que j'ai cités pendant la présentation. Et ils vont aussi effectivement être fonction de la taille et du niveau de maturité en informatique. Donc, mais pour citer quelques challenges, il faut que les institutions, pour l'instant, ont encore certaines institutions du mal à disposer d'une liste complète et détaillée des assets informatiques. Et que ce soit au niveau du matériel, donc du hardware, mais aussi des applications. Les institutions ont aussi parfois des difficultés pour avoir une bonne vue et donc un contrôle suffisant sur les services IT qui sont prestés par les fournisseurs externes et au sein d'un même groupe. Elles ont aussi parfois du mal à retenir des connaissances en interne suffisantes pour assurer ce contrôle. Et enfin, en cas d'incident, c'est aussi parfois un challenge de s'assurer que les solutions qui ont été pensées et mises en place pour s'assurer que les systèmes informatiques les plus critiques continuent à fonctionner ou subissent une interruption la plus courte possible. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Ivana. J'ai encore une autre question, Axel, voor jou. Denk je, is het de bedoeling dat de digital euro de cash op termijn vervangt? Ja, dus zeer logische vraag die we bovendien regelmatig gesteld krijgen door burgers en door associaties. Dus eerst en vooral is onze reactie zeker niet gedreven langs onze kant. De digitale euro dient geen vervanging te zijn, maar een aanvulling. Ten eerste, zoals ik zei, sommige use cases, zoals e-commerce, wanneer u een online betaling wilt doen, bent u noodzakelijkerwijze gedwongen om een digitale betaling te doen. Daarnaast hebben we ook gemerkt in sommige landen zoals Zweden, dat het de facto afname van cash in de jurisdictie ervoor gezorgd heeft dat het heel moeilijk is om het gebruik aan te moedigen. Dus wanneer de overheid het subsidieert, de banken dwingt om het te voorzien voor de burger, zelfs dan zie je in sommige winkels dat er gewoon een gebrek aan wisselgeld is, of dat de dagdagelijkse burger gewoon geen portefeuille meer bij heeft met kleingeld. Het is daarom dat we dan toch proberen om zowel beide te omarmen, maar dit toch wel de overheid nog steeds mee in te laten. Bedankt Axel. Nous avons aussi une question pour Janice ici concernant la distinction entre les dépositaires centrales de titres ainsi que la banque dépositaire. Janice? Ah oui, ok. Je dirais que la distinction principale entre les deux, c'est que les CSD sont autorisés comme tels et donc un des services qu'ils offrent, c'est les services notariaux, donc l'enregistrement initial des titres, ce qu'une banque dépositaire ne peut pas faire. Et une autre différence, c'est que le règlement de titre pour un CSD se fait sur son système de règlement qui est officiel
est notifié au ministère de Finances, tandis que pour les banques dépositaires, c'est fait soit via un DCT, donc un CSD, ou sur ses propres comptes. Et l'idée est que les CSD, comme CSD autorisés, ils sont responsables pour l'intégrité de l'émission. Et oui, donc ça, la distinction vient de là. Yeah. Merci Janice. J'ai aussi deux questions qui sont liées, une à la résolvabilité et l'autre à l'impact, on va dire, systémique de ces institutions, de ces infrastructures de marché. Donc, à la différence, par exemple, des banques ou des compagnies d'assurance où vous avez un framework, les règles de base, la CRD, CRR ou Solvency II qui est d'application pour des centaines d'applications, pour des centaines d'institutions, dans le secteur, on va dire, des infrastructures de marché, souvent, vous avez un framework bien spécifique pour une ou maximum deux institutions. Et donc, il existe aussi des règles de résolvabilité bien propres à ces institutions, mais à la différence, on va dire, des institutions financières comme les banques ou les assurances, où l'accent est surtout mis sur le fait que les dépositaires ou les bénéficiaires preneurs d'assurance peuvent récupérer leur mise, l'exposition des infrastructures de marché en termes de risque de crédit est inexistante ou très limitée. Mais le risque principal concerne bien sûr la business resilience, c'est-à-dire faire en sorte que ces infrastructures de marché, indépendamment du contexte, indépendamment, on va dire, des difficultés possibles, éventuelles financières, peuvent assurer le service qui est de nouveau essentiel pour le bon fonctionnement du système financier. Comme vous l'avez vu, de temps en temps, vous avez des interruptions qui sont mentionnées dans la presse que tel provider a été out pendant 20 ou 30 minutes. Et que la plupart des particuliers n'ont pas pu, par exemple, effectuer leur paiement ou faire de retrait. Donc, c'est dans cette optique-là qu'il faut regarder, point de vue résilience, les infrastructures de marché. Et en raison de ce rôle central et en raison, on va dire, des investissements en matière de networking, communication et d'IT, bien souvent, ils sont dans des situations où vous avez un ou deux, ou parfois maximum trois, on va dire, service providers qui sont capables de rendre ce service. Alors maintenant, concernant la résilience de ces institutions, c'est un sort de trade-off, c'est un trade-off qui relève de la décision politique. On peut d'un côté, on va dire, soumettre ces institutions à des règles de résilience très sévères et par exemple ce qu'a fait la Banque nationale, regarder dans quelle mesure ces règles sont correctement appliquées, contrôlées et testées. Un autre scénario, c'est de dire, OK, avec l'argent public, c'est de développer en parallèle des providers de ce service. Il est bien évident que, on va dire, dupliquer certains providers systémiques, ça a un coût assez élevé, sinon très déraisonnable pour la société avec l'argent public. Donc, dans bien, on va dire, des cas, la plupart, on va dire, d'approches en matière de résilience, business resilience, se consacrent, on va dire, sur le fait que ces institutions privées sont soumises à un régime très strict. Ik heb ook een andere vraag voor Axel betreffend de crypto. Axel, denk je dat het nodig is om de crypto hier te reguleren? Omwille van het feit dat ze bijna allemaal in US zitten. Hoe zie je dat? Ja, dus het is soms een beetje moeilijk voor mensen om in te beelden dat we in Europa een effectief beleid tegen crypto kunnen vormen. Namelijk door het feit dat ze allemaal in de VS zitten. Een van de zaken hoe wij daarmee hopen om te gaan is eerst en vooral door een goede trade-off. We hebben onze eigen wetgeving niet heel strikt gemaakt. We hebben die net een goede balans laten houden, dus innovatie toelaten en anderzijds toch nog bescherming bieden. Dit zorgt ervoor dat er meer en meer legitieme munten zich wel willen schikken naar deze regels. Daarnaast zorgen we er ook voor dat voornamelijk de marktplaatsen zijn die deze regels gaan toepassen en daarop toezien. Het zou heel moeilijk zijn om alle crypto's te verbieden in Europa, maar wanneer u via uw normale marktplaatsen binnen de EU toegang krijgt tot enkel de 70-80% van de munten die wel correct handelen en die zich wel schikken naar de relatief lichte regels vergeleken met wat mogelijk had geweest, rekenen we er eigenlijk op dat er meer en meer legitieme actoren hierop gaan inspelen en daarnaast ervoor zorgen dat die munten die zich niet daarnaar schikken, dat die voornamelijk geweigerd gaan worden en niet zichtbaar gaan zijn voor de Europese consument.
Microfoon. Micro. Bedankt Axel. Ik zie dat we nog een vraag hebben die in uw boutique is. Het heeft te maken met PSD3, review van PSD3. Zou je enkele woorden daarover kunnen zeggen? Ja, dus eerst en vooral wat er moet aangekondigd worden is dat er een analyse gebeurt van de huidige. Dus er is nog geen aankondiging van een derde PSD3 en dus ook niet van de thema's. Enkele van de zaken waar we wel zelf naar kijken die heel belangrijk zijn voor ons, is onder andere de verderzetting van Strong Customer Authentication. Wat gaan we verder doen met data? Hoe gaan we die evolutie verder laten gaan om eigenlijk ten goede te komen van de consument en de bedrijfswereld? We kijken naar de inclusie van ondernemingen binnen de bankensector. En een paar andere zaken waar het op dit moment wat vroeg is. De inclusie van een nieuwe digitale euro gaat niet geregeld worden met de nieuwe PSD3, maar gaat vermoedelijk wel op voorzien moeten worden dat deze er wel gaat komen. Bedankt Axel. Maintenant, je vois qu'il y a une question pour Janice. Janice, combien de CSD y a-t-il en Europe et où elles sont-elles? Oui, donc je ne peux pas vraiment donner le nombre exact, mais ce qu'on peut dire, c'est qu'il y a un CSD pratiquement dans tous les États membres de l'Union européenne, même si, par exemple, pour la Belgique, on a déjà 3. Oui, donc voilà. Merci beaucoup, Janice. Encore une question pour Axel concernant le statut de Wholesale CDBC. Dus korte update daarover. Wholesale CBDC zit op dit moment niet volledig in scope van het eurosysteem. Er wordt gekeken naar enkele tussenoplossingen die eventueel mogelijk zouden zijn, maar we kijken op dit moment voornamelijk naar het retailgebruik, dus de gewone burger. Indien er alsnog een wholesale CBDC zou komen, namelijk die het betaalverkeer tussen de banken voornamelijk zou faciliteren en financiële instellingen. In zo'n situatie mag dat absoluut niet ten koste komen van de retail digitale euro voor de burger, zoals iedereen hem kent. Daarnaast zou ik iedereen ook willen verwijzen naar de website van de Europese Centrale Bank, waar je meer informatie kan vinden over de digitale euro, inclusief een rapport vanuit oktober 2020, waarin uiteen wordt gezet wat de features hiervan zouden zijn. Ja, bedankt Axel, bedankt collega's. Ik kijk naar de timing en onze tijdslimiet is bijna op. Dus ik wil u allemaal bedanken voor de deelname, voor al uw vragen. Et nous vous souhaitons bonne continuation et nous vous encourageons pour lire le rapport. Et si vous avez des questions, il y a aussi une adresse email sur le site de la banque. N'hésitez pas à envoyer vos questions. Nous y répondrons avec plaisir. Merci beaucoup, tot ziens. Au revoir.